ooit begonnen op de middelbare school. Ik had vroeger wel muziekles toen ik heel klein was, maar daar ben ik mee gestopt omdat het heel klassiek werd gegeven. En toen ben ik op de middelbare school gaan spelen met een bandje. Er was gewoon een bandje van vrienden. En die vroegen, kan jij bas spelen? En toen zei ik nee. En toen ging ik het toch proberen. Eigenlijk gewoon heel spontaan. 6 jaar nadat ik ben afgestudeerd, vroeg iemand aan mij, waarom speel je die bas? Wat wil je ermee doen eigenlijk? Oké. Toen ik 12 was wilde ik voor Artsen zonder Grenzen werken. Ik wilde dokter worden en over de wereld reizen en mensen kunnen helen, beter maken. Toen ik 18 was moest ik kiezen, wat ga je dan studeren? En toen ben ik voor muziek gegaan. En Sounds of Change is een nieuwe Nederlandse organisatie die de kracht van muziek inzet in conflictgebieden. Met Sounds of Change, ja, dan ben ik heel veel in het buitenland. Dus ik ben de helft van het jaar ook in landen zoals Libanon, Jordanië, Palestina. Ik geef les op het conservatorium, maar ook op basisscholen. Ik geef heel veel workshops in het bedrijfsleven, op scholen, aan docenten. Ja, muziek is voor mij het middel om mezelf te kunnen uiten. Het is ook het middel om rustig te worden. Ik gebruik muziek echt als een soort van meditatievorm. Als ik echt muziek maak, dan kan ik aan niks anders denken. Dan is dat in mijn hoofd is dat het enige wat er gebeurt. Dus het geeft rust, het geeft overzicht en het is helend. Als ik mezelf vergelijk met 10 jaar geleden. Tien jaar geleden speelde ik 6 avonden per week concerten en nu misschien 2 per maand. 10 jaar geleden was ik heel erg bezig met mezelf over hoe zie ik er op social media uit, verdien ik wel genoeg geld, vinden mensen mij wel goed, speel ik wel goed genoeg en heel veel studeren. En nu ben ik met hele andere dingen bezig. Ben ik veel meer bezig met wat voor impact heb ik in de wereld. Ik ben heel erg na het denken over wat voor footprint heb ik op de wereld. Mijn beeld van de wereld dat is heel erg veranderd doordat ik heel veel reis. Het doet me emotioneel heel veel. Ik kom soms thuis en dan ben ik echt in de war van de vrede die we hier hebben, maar ook de onverschilligheid soms. Dat mensen niet nadenken over wat daar gebeurt. Ik merkte eigenlijk dat muziek veel sterker is dan ik dacht.